gedaan? Hoe is het gedaan? Ja, ja, hoe is onze kleine maan? Hoe is het gedaan? Hoe is het gedaan? Hoe is onze kleine maan? Zeg me da, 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 zeg me la, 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 tegen bom mama, tegen bom papa. Hoe is het gedaan? Hoe is het gedaan? Hoe is onze kleine maan? Wie dik zag pa niet tegen, maar de kinderen worden groet. En voor ze het wisten hadden ze een klein kind op de schoot. De koken verlenen is het liefste wat ze doen. Die schatteke, hey en poppeke, daar geeft me geen zonnepoen. Hoe is het gedaan? Hoe is het gedaan? Ja, ja, hoe is onze kleine maan? Hoe is het gedaan? Hoe is het gedaan? Hoe is onze kleine maan? Zeg me da, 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 zeg me la, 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 tegen bom mama, tegen bom papa. Hoe is het gedaan? Hoe is het gedaan? Hoe is onze kleine maan? Ze spelen met de grummel en het moet de ganse dag. De kleine weet al lang dat alles kind en alles mag. De echte pa, de echte ma, die zien hun spoed niet meer. Die schatteke, hey en poppeke, daar van kiele, kiele, kiel. Hoe is het gedaan? Hoe is het gedaan? Ja, ja, hoe is onze kleine maan? Hoe is het gedaan? Hoe is het gedaan? Hoe is onze kleine maan? Zeg me da, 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 zeg me la, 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 tegen bom mama, tegen bom papa. Hoe is het gedaan? Hoe is het gedaan?